is eindelijk lente en ik ben lekker aan het varen op het Haringvliet. Een lekker windje, zo'n 15 knopen. Helaas moet ik ook weer aanleggen dadelijk. Dus deze video gaat over aanleggen aan de Hogerwal en afvaren van Hogerwal. Ik laat mijn zeilen zakken en start de motor. Ik wil graag onder alle omstandigheden kunnen aanleggen en afvaren. Ik vind het soms lastig om dit altijd goed te doen. Soms ben ik te gehaast en maak daardoor fouten. Oh shit. Het is beter om rustig te blijven en het nog een keer te proberen als er iets fout dreigt te gaan. Als ik het stappenplan van tevoren in mijn hoofd haal, gaat het altijd goed. Soef heeft een buitenboordmotor, maar je kan deze manoeuvre ook doen met zeiljachten die een binnenboordmotor hebben. Hoe moet je aanleggen en afvaren vanaf Hogerwal, onder alle omstandigheden? Stap 1. Vaar achteruit tegen de wind in, richting de wal. Hoe hard het ook waait, ik vaar altijd achteruit tegen de wind in richting de wal. Hierbij kan je de hoeveelheid gas afstemmen op hoe hard het waait en hoeveel stroom er staat. Stap 2. Bescherm het achterschip en de zijkant van de boot. Het achterschip komt als eerste tegen de wal aan. Daarom bescherm ik het achterschip met een stootwiel. Je kunt daarvoor het beste een bolfender gebruiken, maar die hebben we niet op Soef. Als ik te veel gas geef, komt het achterschip namelijk onverwacht hard tegen de wal aan. Ook hang ik stootwielen aan de kant van de boot waar ik aan de wal lig. Stap 3. Lig stil bij de wal en gooi een lijn uit. Ik moet op tijd stoppen met gas geven om bij de steiger stil te liggen, waardoor ik niet bots met de wal. Daarna leg ik de achterkant vast met het achterland vast. Stap 4. Breng de punt van de boot naar de wal. Ik zet de motor in zijn vooruit en stuur richting de kant, waardoor de punt van de boot naar de wal draait. Daarna kan ik die punt vastleggen met het voorland vast. Yes, great succes! Ik lig nu aan de kant en ik ga nu weer wegvaren. Dat is vaak makkelijker van Hogerwal dan aanleggen, maar het kan met veel wind alsnog goed misgaan. Stap 1. Zet de motor in zijn vooruit. Ik zet de motor in zijn vooruit, waardoor Soef mooi langs zij blijft liggen. Stap 2. Gooi het voorland vast los. Ga maar los! De voorlandvast is nu los. En als het heel hard waait, dan draait de punt gelijk weg van de steiger. Maar ik heb nu de motor in zijn vooruit gezet, waardoor die parallel aan de steiger blijft. Stap 3. Zet de motor in zijn neutraal. Als ik er klaar voor ben, zet ik de motor in zijn neutraal. Stap 4. Gooi het achterland vast los. Om weg te varen, maak ik het achterland vast los en zet de motor daarna in zijn vooruit en stuur van de wal af. Het aanleggen aan Hogerwal doe je dus als volgt. Begin met achteruit varen tegen de wind in. Bescherm je achterschip en zijkant met stootwielen. Kom stil te liggen bij de wal en leg de achterkant vast. Draai vervolgens naar de wal toe door gas vooruit te geven en leg dan de voorkant vast. Voor afvaren van Hogerwal zet je de motor in zijn vooruit. Daarna gooi je het voorland vast los. Je kan daarna de motor in zijn neutraal zetten. Tot slot gooi je het achterland vast los en vaar je weg. Deze manoeuvre klinkt makkelijk, maar met zwaardere weersomstandigheden kan het alsnog goed fout gaan. Zorg er daarom voor dat je hem vaak oefent, zodat je weet wat je moet doen als het zover is. Nu ga ik weer lekker varen. Doei!